is het een riksja of hoe moet ik het nemen? Ja, veel noemen het een riksja, maar eigenlijk volgens de Indische mensen is het een bedjak. Een bedjak. Ik ken wel een badjak, een badjakker. Hé, kijk, collega. Nee? Nee, privaat. Ah, privaat, oké. Privaat. Mag ik ook de hand geven, meneer? Natuurlijk, als je het terug krijgt. Ja, Moet alleen dingen ja, missen. hallo, moet je loslaten, hè? En ziet je lekker op paard? Ja. Ja? Ja. En wat, je zit op dat landgoed waar meneer het over had. Dat is allemaal van mij, ja. Dat is al geweest. Ja, ook hobby nummer 1 is polo, hè? Polo, ja. Ja, Polo en leffen. dat noem ik nog eens lef hebben. Ja, ja. Hey, en waar gaat de reis nog toe? Vooral nu weer terug naar, ja, naar niet Atlanta, naar Nee, Heugen. Vitale Plus. Vitale Plus, Oké, een revalidatiecentrum. We gaan eerst nog even naar het grind gaan halen. oké. Hey, en hoe lang doet u dit werk al? Ja, het is vrijwilligers. Ja, vrijwilligerswerk is ook werk. Oh, oké. Ik doe maar 1 keer in de 14 dagen en ik ben nu een jaar bezig ongeveer. Oké. Dus En hoe bevalt het? heel goed. Ja? Je ziet altijd blije gezichten. Ja, dat bleek wel. En wat deed u voor die tijd? Ik werk eigenlijk altijd op nog wat voor mijn bedrijf. Ik ben eigenlijk chemisch technoloog. Ik heb bij DSM gewerkt vroeger, maar in 1994 ben ik voor mezelf begonnen. Dus, En waar houdt u zich dan zoal mee bezig? Want als je bij een groot bedrijf werkt, zoals DSM, dan ben je een radertje in het grote geheel. Maar als je dan voor jezelf begint, wat... Nou, ik maak modellen van chemische processen, dus computerberekeningen, zeg maar. Ah, En ik hoef met mijn bedrijfje alleen maar te investeren in een computer. En dan werd ik in het begin dus voornamelijk door DSM ingehuurd. En toen ben ik voor mezelf begonnen. Dat is ook altijd goed bevallen, want ik doe het nog steeds, ondanks dat ik al 10 jaar AOW heb. ja, maar als het leuk is, dan moet je het gewoon blijven doen. Dan ga je door. Maar nou doe ik het op een laag pitje. Hè. Hey, wat is met u gebeurd? Ja, wat is gebeurd? Het is eigenlijk, wat het vermoedelijk was, dat ik het ouders toe zat. En een of andere manier hebben ze me het laat geholpen. Ja. En toen was het al te laat eigenlijk. En toen hebben ze eerst geprobeerd, zeg maar vanaf dit hier te amputeren. Ja. Met de mededeling het zal hoogstwaarschijnlijk meer gebeuren. Ja, dat het toch al te wiet wordt. En dat is toch geworden, want wie ze nou verschillende dagen de wond openmaakte, hong het eigenlijk tot hier al levensloos te bij. En toen hebben ze, moet ik dat zeggen, dan is het een dag al te lang zijn. Zo snel kan dat gewoon, dan kan ze dood zijn. En toen hebben ze dat hier moeten afzetten. Dus 3 keer moeten amputeren. En nu ben ik op wacht de wond geneusd. Oh, dat is nog maar heel recent. Dat is 6 mei, 9 mei hebben ze me de tweede keer geamputeerd. Oh, wie? En ik ben nu op wacht dat die geneusd staan. En dan gaat naar hond ook. Voor te revalideren? Nu gaan ze me een prothese aanmaken. En dan voor mij zijn ze een hele paard aan het maken. Hoe ik weer een tuin met kunnen werken achter de meijer, achter zit meijer. Want de tuin is ook De tuin is alles weer. lust en leven. Ja. Ja? Ja, maar dit is een gemis. En wat ziet je van elkaar? Wat ziet je van hem? Niks. Niks. Medebewoonster. Medebewoonster. Maar ziet je ook van Maastricht? Ja, maar Ja? werk. Oké. Dus je ziet medebewoners. Medebewoners. Oké. Vriendschap? Ja, de eerste keer dan klikken onder, maar ik heb een vrouw. De klik begint te komen. Ja, ik had het alleen maar over vriendschap en hij begint al direct over... Ja, zie je dat mijn vorige keer van de week was al daten met me. Oh, Nee, maar jij woont permanent op het landgoed. Jij woont permanent op het landgoed. Ook maar tijdelijk. Ja? Nee, ook in dat verlost, Neugen.
Oké. Die goede remmerstok. Ah, remmerstok. Een remmerstok, ja. Remmerstok. Ja, dat is toch al langs. Ik kom op de fiets in het hoefsteed. Neef Argening. Oké, en daar staat altijd een fiets tegen het huis? Ja, dat kunnen ze niet meer tikken. Oké, en daar woont jij? Dat woon ik, ja. Oké. Hé, maar moet je ook revalideren of zo? Ja, Ja? ik heb een heup gebroken. Oei. Heb je een nieuwe heup gekregen? Nee, Wat hebben ze bij je gedaan? dat moet alleen aan elkaar groeien. Dus heel veel rusten. Nee, heel veel lopen en therapie. Eigenlijk zou je dan misschien kunnen fietsen en dat hij Oh hier nee. Nee? Gewoon even ruilen. Even Ja, ik wou toch het koers. Maar hoe ga je dit noemen, toch? Geert. Is het pijnlijk? Ja, heel erg. Heupen zien... Ja, dat ben je daar. En wanneer ziet je gevallen? 3 weken geleden. En wie kwam het? Ziet je uitgegleden of Nee, gestruikeld? dan of... gaat het over knieën. En daar lig ik. Ah. Ja, want nu ben ik helemaal bang. Als ik nu val, dan met die heup, ja, dan is het finesse. Maar heb je krukken om te lopen? Nee, rollator. Oké. En wie gaat dat? Want zonder rollator kan ik niet. Ik zou niet alleen kunnen lopen. Kent je wel zelfstandig de stoel uit opstaan? Heel lastig. Dat begint nu. Dus dat moet allemaal weer op gang Tja. komen. Ja, wie lang duurt dat? Ja, Dat wist wel de dokter. ze zeggen tijd heelt alle wonden, hè? Ja, ja. Zeker wel. Hey, en de tuin van Ugg, hè? Ja. Wij had in OB. Nu de vrouw. En de buurman net de gras af. Gelukkig. Zijn we in de wereld dat we goede buren hebben. Aan beide kanten. Ja. Want dat is een wereld tegenwoordig ook. Ja. hè. Zeg, is dat niet Rimmerstok, waar ze de buurtwinkel hadden, de buurt super? Ja, Is die niet nou net op... dat is 1 januari gestopt. Want daar zien we met Ongerwegen ook een keer binnen geweest. Maar Ja, dat klopt. kozen ze het niet meer bolwerken of de pensioengerechtigde? Pensioengerechtig. Ah, oké. En wie slecht is dat voor het dorp, dat er geen winkel meer is? Ja, ik denk hoofdzakelijk voor de oude lui, hè. Ja? En de oude lui van de camping. En dan toch, ja, ook de vaste toemen voor de lui, hè. Als je te weten wilt komen van de deur, of ging ze naar zaak toe, hè. Ja. Hey, en even, dit is allemaal nog heel recent. Ja. Wat, ik kan me dat niet voorstellen. Ik heb ook een serieuze operatie gehad, nog niet zo lang geleden. En dan werd ze wakker. En wie is dat dan, om wakker te worden en een gedeelte van die benen straf? Ja, moet ik zeggen, ik verrekte van de pijn. Ik kon het niet meer lopen. En toen ben ik naar een spoedeisende hulp gegaan, hè. En die checkte me weg. Die gauw geen verwijs gaven van de dokter. Die hebben ook niet even nodig gekeken? Nee. En toen ben ik, ja, hij was gegaan, heeft de vrouw gebeld, die is me komen horen. En toen ben ik 's morgens teruggegaan. En ja, is de dokter eerst toe eens komen kijken en dan bekeek ze die wond. En de belde op en dan zei het, dit is een minuten kwestie. Ja. Ja, toen ben ik naartoe gegaan, hè. Gewoon nog een haar voor door, begon ze dat streepjes op de voet te zetten. Ja, nee, wij maken ruimte voor u. En het feit dat ze met streepjes beginnen, weet ze genoeg, hè. Ik heb hier een landmeter. Hallo. En wie lang heeft het daarna nog geduurd voordat je geopereerd ziet? Hebben ze toen wel gas Nee, gegeven? 2 dagen na. Dan hebben ze eerst zeg maar, zo'n stuk van de tieren af, zeg maar. Hè. Ja, dat zei je ja. Aan die kant wel, hè. Dan zou ik die niet meer, hè. Ja, Allemaal aan de voet gelukkig. dat snap ik nog. Ja, we gelukkig geen buikje opereren. God, dat heeft man zich nu veel voor humor nog gegeten. Maar dan de gijs onder volledige narcose. Ja, ja. En dan komt ze uit de narcose en dan? Ja, dan is het bijkomen. Maar ze hebben me godzijdank, dat ik zoveel pijn hou, hebben ze voor de eerste amputatie, zeg maar,
hebben ze misschien pleetjes onder gezet. En dat heel been is verdoofd geworden. Dus op de een of de andere seconde voel ik ondraagbare pijn in één keer weg gewoon. En ik heb beginnen in het drinken erop met de ene. Het wordt geen bier meer. Dan zou beginnen erop gedronken natuurlijk. Hè. Wie is het nou met de pijn? Ik heb geen pijn meer. Ook geen fantoompijn? Wel. Dat wel. Af en toe moet ik aan een kleine tien kratsen. Nou, dat komt niet aan. Bizar hè? Ja, het is heel raar.